Roeltje Raaf. Hij stierf zowat, jij sopte van genoegen. Zijn lijden was een deel van het genot. Vaak lagen jullie urenlang te zwoegen. Dan kwam je 20 keer, hij ging kapot. Je deed het klokje rond met hele ploegen. Je deed het met de doors op een schavot. Het wond je op wanneer ze zich misdroegen. Het was de hippietijd, men rookte pot. Ooit zou je op zijn divan blank verbloeden. Als een moroze diva, broos en teer. Want voor de naals kon niemand je behoeden. Hij schreef iets op je voorhoofd met een veer. Een vers van lange her, een vaag vermoeden. Van iets dat domweg rijmt op nimmermeer.